Zo, ik heb lekker gesprongen, maar nu even wat anders. We gaan kijken bij de Sint-Bavo hoe het zit met de kerstpakketten. Ik vind het een goede actie, want dan kunnen kinderen helpen om andere mensen die het wat moeilijker hebben, om die te helpen. Doet u er zelf ook aan mee? Ik ga straks of van de week in een van de klassen kijken en als iemand nog iets mist in zijn kerstpakket, dan stop ik er misschien wel een pak koffie in of wat ze nog nodig hebben. Voor welke gezinnen zijn het? Het is voor gezinnen die hier in Zeeuws-Vlaanderen wonen, waar het moeilijk is, omdat bijvoorbeeld de vader geen werk heeft of de moeder of allebei geen werk, zodat ze toch met kerst ook eens een extraatje kunnen krijgen. Ik vind het een goede actie, want mensen die geen kerstpakket kunnen kopen, kerstspullen, dat ze dat gewoon krijgen. Dat vind ik best wel goed. Doen jullie er zelf ook aan mee? Ja, met onze klas. Ja, we moeten allemaal iets apart meenemen van de lijst. En dat doet elke klas, dus iedere klas heeft één kerstpakket. Wat vindt u van de actie? Ik vind het een hele goede actie. Ik vind het mooi dat mensen wat voor andere mensen over hebben. Doet u er zelf ook aan mee? Jazeker. Ik zal ook het een en ander in de doos doen. Oké, dank u wel. Graag gedaan en jullie succes met de opnames en ik hoop dat veel mensen naar deze opname gaan kijken. Wat vindt u van de actie? Ik vind het een hele goede actie. Mensen die iets minder te besteden hebben, die krijgen op deze manier toch ook een leuk kerstpakket. Er zitten hele leuke dingen in en ook lekkere dingen. Dus ik denk dat ze er heel erg blij mee zullen zijn. Heeft u er zelf ook aan meegeholpen? Ik heb nog niet meegeholpen. Ik ga nog wel een bijdrage leveren, maar ik ga kijken in welke kerstpakketten nog iets tekort komen. En daar kan ik ook iets bij leggen. Wat vindt u van de actie? Ik vind het een heel goed initiatief, want het is goed dat er dingen worden ingezameld voor mensen die het minder hebben. En heeft u er zelf ook aan meegeholpen? Ja, ik heb een kersthanger meegebracht om in de doos te doen. En zo heeft iedereen wat meegenomen. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie nu wat meer weten over de voedselpakketten. Maar ik wil even mijn energie in wat anders steken. Ik ga springen.